Aan tafel is aangeschoven nu Nancy Buijsen. Dat is een brugklasmentor van HAVO-VWO. Geef er een groot applaus. Nancy, jij bent brugklasmentor. Wat doet een brugklasmentor? Een brugklasmentor is eigenlijk voor de begeleiding van de brugklasleerlingen, maar ook voor het contact vanuit school met de ouders. Dus wij helpen de kinderen met in eerste instantie zich thuis voelen hier op school, maar ook een stukje het leren plannen, leren. Hoe vul je nou die agenda in? Maar ook een stukje groepsvorming met de kinderen. Dus dat het een leuke klas wordt. Dus dat zijn de belangrijkste dingetjes. Waarom bent u dat eigenlijk gaan doen? Ja, ik vind het natuurlijk heel erg leuk om met kinderen te werken. En dan met name de brugklasser, omdat die vers hier op school komt. Alles is nieuw, alles is nog een beetje spannend. En ja, dat vind ik eigenlijk het allerleukste, om die kinderen te helpen om zich snel veilig en thuis te voelen hier op school. En waarom bent u dan brugklasmentor op het Reiland geworden? Wat maakt het Reiland zo bijzonder? Ja, Reiland, ik heb zelf op het Reiland gezeten, dus voor mij was het al meteen heel erg vertrouwd hier op school. Ik denk dat wij heel erg investeren in de aandacht voor de leerling, dus dat we echt de kinderen goed zien en dat onze school ja, zo bijzonder maakt. Wat doet u allemaal eigenlijk als mentor? Ja, ik geef dus gymles aan de klas, dus ik ben ook gymdocent. Ik geef 2 uur in de week mentorles en dat is, wat ik net zei, daar helpen we de kinderen natuurlijk om de dagelijkse dingetjes te bespreken met hun. Dus wanneer heb je toetsweek bijvoorbeeld, maar ook het stukje leren en plannen, agenda's invullen en leuke spelletjes met elkaar doen om elkaar goed te leren kennen. En het is nu sinds kort dat je op het Reiland 2 jaar de brugklas hebt. Hoe zit dat precies? We hebben ervoor gekozen om de kinderen iets meer tijd te geven om te kijken waar ze het beste passen, in welke richting. Dus eerder gingen we dat na de brugklas al naar het juiste niveau en nu kiezen we ervoor om een 2-jarige dakpand te doen. Dus je zit bijvoorbeeld 2 jaar in HAVO-VWO en dan ga je na het 2e jaar kijken van pas ik het beste in die HAVO-stroom of het beste in de VWO-stroom. Oké, en u bent nu brugklasmentor van HAVO-VWO, maar u heeft ook VMBO gedaan. Is daar een heel groot verschil in? En wat vond u dan leuk aan het ene en dan wat aan het andere bijvoorbeeld? Ja, ik ben nu sinds 5 jaar inderdaad mentor in HAVO-VWO en ben ik 15 jaar mentor geweest in VMBO-B. En ja, het is allebei superleuk om te doen. Dus ik ben meestal mentor geweest in de brugklas. En wat ik net al zei, ja, dat spreekt me eigenlijk het meeste aan, omdat die leerlingen nog helemaal vers van de basisschool komen. Ja, het is allebei superleuk. Zowel VMBO als HAVO-VWO is ontzettend leuk om te doen. Heeft u nog een tip voor de nieuwe brugklasleerlingen? Ja, ik denk dat het superbelangrijk is dat de kinderen vooral zichzelf blijven. Zichzelf zijn. Dus als je hier op school komt, hoef je niet anders voor te doen dan dat je dat op de basisschool deed. Wees gewoon lekker jezelf. En we hebben ook keuzeuren op school. Helpen de mentoren de leerlingen ook met keuzeuren inplannen? Of? Ja, we gaan natuurlijk samen kijken welke keuzeuren het beste passen bij de leerling. Dus wat heb je nodig aan versterking, wat vind je nog lastig en in welke uren wil je versterken. We hebben bijvoorbeeld ook keuzeuren plannen en leren. Dus de kinderen die dat lastig vinden, die kunnen daarvoor kiezen. We hebben soms ook hele bewegelijke kinderen in de klas of kinderen die heel graag sporten. Nou, die kunnen dan bijvoorbeeld een blok extra gym kiezen. Dus zo kijken we samen met de leerling en de ouder doet dat van thuis uit ook. Van wat past het beste bij die leerling. En u heeft dan ook veel gesprekken met de ouders? Ja, klopt. Ik heb na het eerste rapport heb ik alle ouders even gesproken om te kijken van hoe is de eerste periode gegaan, wat gaat er goed, waar heeft het kind misschien nog extra ondersteuning bij nodig. Zo meteen krijgen ze het tweede rapport en dan ga ik weer contact opnemen natuurlijk met de ouders. En ook tussendoor als er dingetjes zijn of een kind zit bijvoorbeeld in quarantaine, dan bel je een keertje van hoe gaat het. Of, ja, op die manier houden we de lijntjes kort met de ouders. Ja, want als je bijvoorbeeld als leerling ergens mee zit, kun je dan zeg maar met alles gewoon naar u toe? Ja, absoluut. Dus we zijn met 2 mentoren staan we op een klas. Dus de leerling kan kiezen of hij bij mij wil komen of bij mijn medementor. Ik ben ook nog vertrouwensdocent, dus mocht het een probleem zijn waar een kind eigenlijk niet zo goed met anderen over durft of wil praten, dan kan die ook nog bij mij terecht. En hoeveel leerlingen heeft een mentor in principe? Maximaal 15. We hebben nu een klas van 26 kinderen, dus 13 kinderen bij mijn co-mentor en 13 kinderen bij mij.
Dan kunt u zeg maar ook echt aandacht geven aan de Ja. leerlingen, omdat u er maar 15 heeft. Precies, ja. In het verleden hadden we ook wel eens 26 of 30 kinderen. En dan merk je dat het een hele uitdaging is om alle kinderen goed te zien en om alle ouders voldoende te spreken. En nu met 13 kinderen is dat veel fijner en veel makkelijker. En waarom vindt u dat de leerlingen echt naar het Reiland moeten komen? Wat maakt het Reiland zo mooi? Nou ja, wat ik straks zei, Reiland is heel goed in het contact met, dus wij zetten echt in op het persoonlijk contact met de kinderen. Juist ook doordat we 2 mentoren hebben, hè, dat je maar 13 kinderen hebt bijvoorbeeld. We doen ook een startgesprek meteen in het begin van het schooljaar, zodat we de kinderen goed kennen, maar ook de ouders goed leren kennen. En dat de lijntjes kort zijn tussen de ouders en de leerling. En buiten dat hebben we gewoon heel veel, wat Hanneke straks ook zei, heel veel mogelijkheden. Omdat we alle niveaus in huis hebben. Dus je kunt ook heel makkelijk, Bas noemde straks, we bieden kansen. Dus als we zien dat het goed gaat met jou, dan kun je een niveau hoger gaan doen. Maar zien we dat het niveau te moeilijk voor je is, dan is de overstap naar een niveau lager ook makkelijk te doen. En je kunt gewoon bij je vrienden op school blijven. Dus je hoeft niet naar een andere school te gaan als het even niet op dat niveau lukt. Oké, dank u wel. Dames en heren, Nessie Buijsen. Dank je wel.